kunnen we dan concluderen dat je ook karakter hast? Ik denk dat het beter aan oren is om te beoordelen. Maar ja, tuurlijk, ik zal net snel op Jan. Nee. Hij is waarom op het hoogste niveau. Thijs de Vries is weer profhutfietser. En dat na jaren waarin er een hoop chinslag aan had. Troch het ritmestoornissen moest er zijn eerste profavontuur stopzetten. Daarna verleren zijn heid en tegelijkertijd zijn grootste fan. Alsof het al hier nog net genoeg is, kreeg er Aurelie Lien een ongeluk dat er zowat zijn hele boppelief met Bruts. Ik heb een beetje een carrière gehad met ups en downs. Toen ik 21 was, ben ik natuurlijk al even profwest. Ja, dat is toen het lukt. En daarna is er direct nog het nodige gebeurd. Maar ik viel nou voor dat ik klaar ben voor dit niveau. En ja, dat heb ik natuurlijk ook zin in met de overwinning in Antalya. Ja, pak hem! What the fuck? Ik wist wel dat het erin zit en dat ik op dat niveau kon winnen. Maar om het dan te laten lukken is heel lastig. En ja, het viel gewoon als een bevestiging. En dat ik het niveau in me heb en dat het dan eindelijk lukt na al die jaren. Dat is toch wel echt lekker. Ik denk dat het goed is voor de Friese wielersport dat er weer een op het hoogste niveau is. En zelf ben ik daar natuurlijk net heel direct mee bezig. Maar ja, het is leuk om weer op het hoogste niveau te rijden, om de grote wedstrijden te rijden. Dus ja, ik hoop dat we het Friese wielrennen op die manier ook weer wat op elkaar zetten kunnen. Snijn riet Thijs de Vries de Amstel Gold Race, de grootste hutfietsklassieker van ons land. Hij is de eerste Friese man die koers riet zo'n Pieter Wening in 2019. Zo'n grote wedstrijd riet de Vries net eerder. Amstel Gold Race is nog krek van een hoog niveau natuurlijk. Ja, een hoge sfeer, beleving. Dus dat wordt natuurlijk dat wordt wel mijn grootste wedstrijd tot nota. Ik denk dat voor mij het beste is om om te anticiperen, steeds maar op het grote geweld. En ik hoop op die manier toch een rol te kunnen krijgen ergens in een finale. Dat zou wel heel mooi wezen. Het rijden van de Gold Race is een mooie stap in zijn carrière. Maar hij wil de komende jaren nog meer meenemen op zijn bagagedrager. Ooit hopen de Vries, mij zijn ploeg, die ene grote koers te rijden. Ik denk ook dat het mooi is dat ik de eerste profzege voor de ploeg boekte. En het is natuurlijk een mooi verhaal op die manier. En ik denk dat dat alleen nog maar groter worden kan. En het plan en het doel is wel om samen nog verder te groeien, zeker. Ja. Dan was maar Tour de Tieten maar naar de Tour de France. Ja, zeker.